Here we go. 'Cause I give you. Sing maar mee hoor. You give me. In 1966 werd de Venraayse Schouwburg onder de naam de Bijenkorf feestelijk geopend door koningin Juliana. Nu, ruim 50 jaar later, trakteert de Schouwburg de Venraayse bevolking met een jubelfeest om deze verjaardag te vieren. Ja, Schouwburg bestond vorig jaar 50 jaar. Toen zaten we natuurlijk midden in de verbouwing. En was het niet echt de gelegenheid om dat te vieren. We hebben ervoor gekozen om dat dit jaar te doen, nu de verbouwing voltooid is. En we hebben als gemeente om Schouwburg een cadeau aan te moeten bieden aan de gemeenschap van Venray. En dat op deze manier te doen. Je kan een feest vieren intern met intimies en bobo's. Maar wij vinden dat de Schouwburg van en voor het Venrayse volk is. En wat is dan mooier dan het Venrayse volk, het publiek, het Venrayse publiek, het publiek van de Schouwburg in Venray dit cadeau aan te mogen bieden vanavond. Een hoop lokale artiesten en een volksheld, een volksman als Frans Bauer met het hart op de goede plek en een hart voor goud. Dat is prachtig om dat Venray aan te mogen bieden. Het weer was regenachtig, maar desondanks verzamelden zich 3000 man op het Schouwburgplein. En ondanks de perikelen in het verleden is er gezocht naar een unieke samenwerking met de Venraayse horeca-ondernemers. Kijk, de horeca heeft zich zorgelijk uitgesproken over de ontwikkelingen met betrekking tot BV's binnen, de horeca-BV's binnen dit soort zeg maar publiekelijke instellingen. Dat snappen wij, dat is niet tegen dovenmansoren gericht. En zo hebben wij ook in dit evenement nadrukkelijk de samenwerking opgezocht met horecabedrijven. En we hopen dat gewoon nog veel vaker te doen, zodat ook de horecabedrijven gewoon mee kunnen eten uit de ruif van de Schouwburg. Op het podium verschenen zaterdagavond Johnny Romein, de Holland Big Band en natuurlijk Frans Bauer. De aftrap werd verzorgd door een keur van Venraayse artiesten. En het feestje werd afgesloten door DJ Izzy. Ja, dat was leuk. Gezellig. Leuk om in Venray te mogen zingen. Alleen het weer is kloten, hè? Ja, dat is jammer, hè? Ja. Ik ben normaal nat van het zweet na een optreden, maar nu is het nat van de regen. Dus op zich, nee, het was leuk. Uiteindelijk, we kwamen hier aan om 8 uur en was het plein leeg. Ik denk, oh, wat gaat het worden? Maar uiteindelijk staat het nou mooi een half, 3/4 vol. Dus leuk voor de organisatie ook dat in ieder geval wel opkomt dagen. Ja. Ja, ik heb die dagen lang zien ploeteren hier op het plein. Dan gun je ook wel echt een te gekke drukke avond natuurlijk. Nou, hartstikke leuk eigenlijk. Ik was best wel een beetje zenuwachtig eigenlijk. Hè. Het was toch een heel speciaal gedoe eigenlijk. 50 jaar Schouwburg Venray. Dus, maar over het algemeen viel het wel mee eigenlijk. Jammer een beetje dat het regende natuurlijk. Hè. Maar het ging verder heel goed. Het geluid was top. Super top. En dan durf ik mijn keel open te trekken. Hè, om het zo maar platvloers te zeggen. Dus het was wel lekker. Was lekker. Ja, het beviel goed. Ondanks het weer viel het me niet tegen. De mensen kwamen binnenstromen en ze deden gezellig mee. Dus ja, toch geslaagd ondanks het weer. Ja. En hoe heb jij het ervaren? Ja, het was erg leuk optreden. En leuk in dienst gespeeld van Auker. En ondertussen ook genoten van het pleinfeest van de Schouwburg. We hebben jullie al een paar keer voor de camera gehad de afgelopen tijd, hè? En ik heb zo'n beetje de indruk dat jullie een klein beetje een beroemdheid aan het worden zijn in het Limburgse. Hoe bevalt jullie dat? Prima! Nee, ja, dat is heel erg leuk. Duizend Sterren heeft heel veel losgemaakt. En je merkt dat vorige week bijvoorbeeld bij Beppie, ja, dat er 14.000 man op het Vrijthof meezingen met jouw nummer. Nou, en dat hebben we natuurlijk met de afgelopen 4 nummers nog nooit gehad. En ja, dat is wel heel erg leuk om dat ook te zien natuurlijk. In de toekomstplannen van de Schouwburg wil het theater zich steeds meer gaan richten op de toegankelijkheid van de lokale verenigingen. En die omslag die gaat werken. Dat zal zich gaan verzilveren in een enthousiasme en een bedrijvigheid waarbij onze Schouwburg weer de bijenkorf wordt van Venray, waar mensen met nectar aan de pootjes naar binnen vliegen en met honing aan de kont naar buiten.